dit zijn wel echt veel details voor de helaas de korte tijd die we maar hebben. Maar even terugkomen tot het begin. Jij zegt 40% zeg ik met, nou ja, met enige zekerheid dat hij er niks mee te maken heeft. Dat betekent dus 60% zekerheid wel. Dus wat heeft hij dan wel met haar verdwijning te maken? Nee, ik zeg niet hij heeft er 60% mee te maken. Ik zeg als je het dossier leest, dan is de kans 60% dat hij ermee te maken heeft. Wat iedereen in Nederland ook denkt, hij zal het wel gedaan hebben. Dat, ja. Ik stap die kans op 60%. Maar gezien al die informatie die ik lees in het dossier, die niet naar Joran wijst, zeg ik, nou, dat zou ook nog wel eens een heel anders gelopen kunnen zijn. Het zou anders gelopen kunnen zijn, maar ja, 60% is toch meer dan 40. Ja, Joran heeft nog steeds de meerderheid van de verdenking op zich. Daar ben ik absoluut mee eens. En zeker, waarom iedere keer weer liegen als je er niks mee te maken hebt. Hè? Dus dat is de simpelste verklaring van, nou, dan zal hij er wel iets mee te maken hebben. Ja. Kortom, maar ja, het zal niet voor het eerst zijn dat iemand onschuldig blijkt. Zeker niet. Allemaal afhankelijk dachten dat hij schuldig was. Genoeg reden dus om te kijken, lijkt mij, naar Argos Media Logica over Joran van der Sloot. 11:15 op Nederland 2. Dan ben ik thuis. Ja, dan ben ik thuis. Dan ga ik kijken. 11:15. Vincent Verwij, dankjewel. BNN Today. Willemijn Veenhoven. Laatste woorden, een rondje langs bekend Nederland. Als eerste de burgemeester van Groningen, Peter Reewinkel. Hallo Willemijn. Ik zit met Jeanne de berichten over Helene Mees en haar stalkingzaak te lezen. Toegegeven, ook ik lees ze. Mooi nieuws voor de Telegraaf, ik begrijp het. Maar moet nou ook de Volkskrant daar dagenlang nieuwsartikelen over hebben? Ik gun columnisten deze HM-gate van harte. Maar daar is kennelijk wel eerst opgeklopt nieuws voor nodig. Juist, en als laatste commentator Evert ter Napel, die was vandaag nog bij ons op bezoek. Dit keer niet via de telefoon, Willemijn, maar vanuit de BNN-studio. Want wat heb ik vandaag op deze zonnige dag uitgespookt? Ik heb in de studio en even daarbuiten heb ik over het radiovak verteld met een aantal jonge aspirant-radiomakers. Meisjes en jongens van BNN. En die gaan het ooit overnemen van die oude Ten Napel. Juist. Evert ten Napel, dat was hem weer. We zijn altijd blij als hij er is. Abdelrahman, El Sherzabi, dank. Karim Hashem, dank. Ja, bedankt. Thank you. Tot volgende week maandag. Zometeen langs de lijn met Jack van Gelder. En het nieuws met Christian Bonenbakker. BNN. Dit is Radio 1. 10:00, Christian Bonenbakker met het NOS Journaal. Amerika blijft het Egyptische leger voorlopig financieel steunen. Volgens het Witte Huis.